Wist ik even net wat ik zeg. Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Vrouw Holle. Wat joegt juster een consternatie nou? Die put van Biboeloe, des te riek van voor de koerst. Elk die te van jaren, woe er ek wel invallen, liekers Biboeloe. Mas nou een roept Wieke verheerd als zij en Sipke waarom gaan naar de put. Oh, dus die het gewoon een file, Zei Sipke verbjusteren. En dat is weer. Bij de put in het tuin van Biboeloe vormen hij bestaande gewoon een rieger van bissen die erin vallen. Alle jaar om riek te worden. Maar Heidi, wij hebben om ons alles al. Zei een van de knieën bij van Hedde de Hazen. Dit zat je hem sjuggen, al vroeger hing het over de ranen. Heidi komt dadelijk weer om, je. Mooi wachtje, krijg eens dadelijk een ijskoot. Goed? Nou Willem, het is te hoopje dat de familie Hazes wat opzet. Ze staan weer aanst om 6 uur nog. Ach, lieve, het is mooi waar. Wat jouwt het? Oh, pak. Je binnen je net jeder als wij. Oh, pak. Ik vind het wel nu voor dat Pietje en ik nou echt de oorsluiten moeten. Oh, pak. Wel kekeltje dags even kwiet. Mam, zullen we nou gewoon willen hoesten? Onder de groen komt Hedze nou maar een plofdel. Oké. Dit docht, zie je. Leven, ren nou maar vast naar het veld. Dan kom ik er wel even doen. En pak wat er te pakken is, ja. Roept Hedze zijn vrouw Klaske efternaai. Klabam! Hey, dat is een zesde landing. Oh, lieve, wat ben ik wies met die. Laat ik het omke Willem. Nou ja, zucht wel weerom, denk. Net grappig, Willem. Dit is net grappig. En Sjernorus. Pak een geweldig piekje. Wij vleren, dat is Langelien. Maar Willem, hoe komen wij nou weer thuis? Ik kan niet klillen vangen. Dadelijk ben wij overal thuis. Zakvolle yield zullen wij hebben. Boppe de Groen roept Sipke nou. Ik ren naar huis. Ik moet eerst dat verhaal maar eens lezen. Oh, dan weet ik misschien echt hoe het doorrent. Wieke, wat bloot vertwijfelen efter. Wat laat ik nou dwaan? Wat zal ze dwaan, denkst? Mooi, maar wacht je. En vooral lekker sliepen.